En ik begrijp volop met ook de gebeurtenissen van dit weekend dat deze gemeenschap, een gemeenschap van Venray, dat het een gemeenschap is die elkaar opzoekt, elkaar nodig heeft, elkaar ook steunt. En daarmee was ik ook heel blij met de inleidende woorden van de burgemeester. Geeft ook aan dat Venray als zodanig die gemeenschap is. Toen ik hier aan kwam rijden, toen zag ik van, ja, dan zag ik de rijen al staan voor de vloggers die in dit weekend hier te gast zijn. En dan dit theater, en dat zit ook vol. Ik denk, ja, er kan geen bruisender gemeente op dit moment zijn, denk ik, in Limburg, dan deze gemeente. En die gemeenschap vindt op vele manieren de mensen binden elkaar op verschillende manieren en klitten met elkaar samen, zoeken elkaar samen op. En cultuur speelt daar zeker een zeer grote rol in. En zeker toen ik de dansende dames zag en hoorde dat dit een soort bijenstad is met een bijenwapen, en dan gaan ze naar een stad die ook nog naar de Angel genoemd is, dan moet ik zeggen dat heeft ze zeer goed getroffen. Dames en heren, het is niet de eerste opening van de Schouwburg van Venray, het werd al gezegd. Wat zoveel betekent dat ik ook niet de eerste gouverneur ben die dit mag meemaken. Nee, die eer lag bij een van mijn gewaardeerde voorgangers, gouverneur Charles van Rooij. En hij was het die hier, en dan komt het eerste mysterie, op 28 september 1966, en ik was toen een boekje van 7 jaar, die allereerste feestelijke opening mocht meemaken. En dan hoor ik net over het 50-jarig bestaan. Ik denk, zou dat dan toch niet verleden jaar zijn geweest? We gaan dat nog uitzoeken waar dat dan precies is. Maar hij heeft het echt uitgesproken op 28 september 66. Mocht hij namelijk een aantal woorden tot de mensen in Venray richten. Enige woorden waarin hij de lef van Venray noemde. Dat is het tweede mysterie. De burgemeester spreekt altijd over de bescheidenheid van de mensen in de Peel. Nou, het tegendeel is volgens mij waar. Ik merk alleen maar mensen die met lef in deze regio wonen. Want, en ik citeer hem nu, terwijl iedereen zei dat het feitelijk dwaasheid was, bouwt Venray een schouwburg, een gemeenschapshuis, een bibliotheek, waar menig grotere plaats trots op kan zijn. Einde citaat. En woorden die hij liet volgen op de constatering dat Venray wel gewoon was om iets groter te bouwen dan noodzakelijk, zoals ze hadden laten zien met haar kathedraal van de Peel en haar patronaat. Dat patronaat met zijn grote zaal voor concerten en toneeluitvoeringen, dat onderdak bood aan verschillende verenigingen en dat voorzag in vergaderruimtes, maar dat vreselijk verwoest werd aan het einde van de Tweede Wereldoorlog door al dat geweld. De nieuwe Schouwburg, of cultureel centrum zoals het toen ook werd genoemd, had dus als taak om die wond te herstellen en om een nieuw hart te vormen voor het centrum van Venray. Een nieuw hart, zo schreef het weekblad Peel en Maas toentertijds, dat jong en fris nieuw bloed zal geven aan gemeenschapszin, een recreatieve behoefte van samenleving in deze streek en aan een culturele hernieuwing van plaats en streek. Einde citaat. En inderdaad, dames en heren, met een nadruk op streek. Een nadruk op de streek die ook terugkwam in de programmering. Programmering die weliswaar al meteen opende met klinkende namen als Wim Kan, Heintje Davids, Annie M.G. Schmid, met nationale toneel, opera en operettevoorstellingen dus. Maar ook heel nadrukkelijk al vanaf het begin plaats inruimde voor streekavonden. Streekavonden waarin de gehele omgeving zich cultureel kan komen presenteren. Van toneelgroep De Vlasbloem, uit Oostrum, bestaan ze nog? Ja, ze bestaan nog goed zo. Tot de fanfare uit IJsselstein, die bestaat zeker nog. Van het komisch duo Kriel en Henneke uit Horst, ik weet niet waar ze zijn gebleven, tot tientallen koren uit de gehele omgeving. En die gehele omgeving die ook massaal de Schouwburg bezoekt. Bijvoorbeeld om van het vermaarde Weense operettegezelschap De Loestige Wietwe te aanschouwen. Een megaproductie die dan slechts 7 dagen in Nederland draait, waarvan 3 in Amsterdam en 1 in Venray. Maar ook voor andere producties trekt die gehele omgeving massaal naar Venray toe. Alleen al in het eerste jaar komt 70% van de bezoekers van buiten Venray. En wat zeker niet slecht was voor een schouwburg, waarvan de bouw inderdaad door velen was bestempeld als een dwaas, was dat de zaal avond aan avond zo goed als vol zit. Niet in het minst vanwege een aantrekkelijke programmering die ook tot stand kwam in samenspel met de schouwburgen van Maastricht, Sittard, Heerlen en met de theaters aan de andere kant van de grens in het Duitse Ruhrgebied. Dames en heren, mijn voorganger Charles van Rooij
sprak destijds de wens uit dat 25 jaar later, bij het zilveren jubileum, inderdaad van ganse harte gezegd kon worden dat dit gebouw er was tot het welzijn van de bevolking van plaats en streek. En die wens die 25 jaar later, in 1991, inderdaad lijkt te zijn uitgekomen. Want de schouwburgvoorzitter van die tijd, Lambert Laurensen, laat dan in de krant optekenen dat de aanwezigheid van de schouwburg van vitaal belang is geweest voor de sociaal-economische ontwikkeling van Venray. Zonder het cultureel centrum en de programma's die hier worden gebracht, zou Venray als een woon- en werkgemeente een stuk minder aantrekkelijk zijn geweest. En niet voor niets was dit cultureel trefpunt van de regio al na 10 jaar aan zijn eerste verbouwing toegeweest. En ook nu, bij het 25-jarig jubileum in 1991, stond er weer een uitbreiding op de wensenlijst vanwege capaciteitsproblemen. Voor deze schouwburg, waarover men nog zo getwijfeld had of hij niet een tikkeltje te groot was voor Venray. Maar nu dus kampte met capaciteitsproblemen omdat de theaterbelangstelling in de regio nog steeds stijgende was en omdat de maatschappelijke functie van het cultureel centrum toenam. Die toenmalige schouwburgvoorzitter die gaf ook aan dat de sociaal-culturele functie van de schouwburg ook dringend verbreed moest worden met het oog op het bedrijfsleven. Het bedrijfsleven dat in die tijd net de Stichting Bedrijf en Cultuur had opgericht, ter ondersteuning van de toekomstige activiteiten van de schouwburg. Goed voor betrokkenheid en voor geld, zo stelde de voorzitter verheugd vast. Want ja, ondanks de successen waren er nog altijd de zorgen voor de centen gebleven. Ja, dames en heren, geld en cultuur, dat blijft een precaire relatie. Want wat kan wel en wat kan niet zonder subsidie? Ook gouverneur Van Rooij stond hier destijds in de wetenschap dat de oorspronkelijke bouw van deze schouwburg niet mogelijk was geweest zonder een financiële bijdrage van de provincie Limburg. Waarbij bij de toekenning van die financiële bijdrage zeker een rol zal hebben gespeeld dat deze schouwburg toen de eerste Limburgse schouwburg was ten noorden van Sittard. En dit deel van Limburg nu ook de kans kreeg zich met dit streekpodium verder te ontwikkelen op cultureel gebied. Dames en heren, ik sta hier in precies dezelfde wetenschap. Nu de schouwburg weer nood had aan een metamorfose. Een metamorfose die het cultureel centrum de mogelijkheid biedt zich meer te ontpoppen als culturele onderneming. Door zich nog meer te verbinden met het bedrijfsleven en de horeca, maar ook de functie van het patronaat van toen behoudt, al moet ik zeggen hervindt, zoals het betaalbaar onderdak bieden aan verenigingen uit de hele regio. We hoorden de directeur daar al over. Waarbij natuurlijk wel van belang blijft, net als bij de start in 1966, te zorgen voor een heel aantrekkelijke programmering. Een aantrekkelijke programmering waarbij je ook soms de commerciële keuzes zult moeten maken. En het verstandig is om, net als toen zo succesvol is gebleken, het samenspel te zoeken in de streek, in de regio, met andere theaters. Zeker de andere theaters die inmiddels in Noord-Limburg zijn ontstaan, zoals de Maaspoort in Venlo. Ofwel, speel elkaar niet uit de tent, maar wees partners in crime, of beter, partners in bereik. Daarnaast is het natuurlijk prachtig als de fysieke metamorfose van deze schouwburg ook gepaard gaat met een creatieve metamorfose. In de zin dat ook nieuw, regionaal en jong talent een kans krijgt. Door gericht op talent te jagen en de samenwerking te zoeken met kunsten- en jongerencentra. En bijvoorbeeld het onderwijs, als het Highland College. Maar natuurlijk, dames en heren, tasten wij als provincie niet zomaar in de buidel. Daar zit natuurlijk altijd wel een idee, een programma achter. Dat was eerst begin, zo'n 10 jaar geleden, het gezamenlijk regionaal ontwikkelingsplan dat gefinancierd werd door het Regiofonds. Daar had de provincie al steun betuigd aan de ideeën van de metamorfose van dit theater. Maar toen dat op een of andere manier niet mogelijk bleek, of vertekeningen of de plannen waren er niet op tijd, toen moest er op een andere wijze worden bijgesprongen en zijn we wel op zoek gegaan naar andere alternatieve programma's. En in dit geval het culturele programma, het cultuurprogramma met de naam Limburg Culturele Werkplaats. Wat zoveel wil zeggen dat je goed geoutilleerde garages nodig hebt om te kunnen sleutelen aan de cultuur. En zo'n goed geoutilleerde garage hoort in de ogen van de provincie een theatergebouw te zijn met een bovenregionale of euregionale speelfunctie. Zoals dit theater al sinds 1966 heeft bewezen te zijn. En vandaar dat de provincie met volle overtuiging de beurs heeft getrokken om deze verbouwing mede mogelijk te maken.
Ook omdat deze schouwburg een mooie rol kan spelen in wat wij noemen het aanvalsplan. Een aanvalsplan Noord- en Midden-Limburg dat de provincie nu in de maak heeft, samen met de gemeente Venray en Venlo en Roermond en Weert, plus alle culturele instellingen in dit gebied. Met uiteindelijk maar één enkel doel voor ogen: de spreiding van een goed en aantrekkelijk cultuuraanbod over heel Limburg. Dus, dames en heren, tot slot, als mijn voorganger Charles van Rooij destijds een praatje afsloot met de wens dat de mensen 25 jaar later bij het zilveren jubileum zouden zeggen dat dit gebouw er was tot welzijn van de bevolking van plaats en streek, dan sluit ik nu graag af met de wens dat over een knappe 25 jaar, bij het albaste jubileum, en zoek het op, dat is het 75-jarig jubileum, gezegd kan worden dat hier in dit vernieuwd theater met de Rode Doos één van de kiemen werd gelegd voor een rijk en spannend cultureel leven in het noorden van deze mooie provincie Limburg. Ik wens u daarbij allen in deze mooie gemeente Venray heel veel succes toe. Dank u wel.